belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het dragen van een mondkapje is vanaf vandaag op Curaçao alleen nog maar verplicht in ziekenhuizen, verzorgingstehuizen en het openbaar vervoer. Dat heeft minister-president Gilma Pik-Pisas vanochtend bekendgemaakt. Ondernemers mogen zelf bepalen of zij een mondkapje verplicht willen stellen in hun winkel of horecazaak. Daarnaast verdwijnen alle beperkingen voor het organiseren van evenementen en activiteiten. Minister-president Pisas waarschuwt bezoekers wel om zich aan de basismaatregelen te houden. Dat de maatregelen nu worden opgeheven betekent niet dat we ons nu opeens onverantwoord mogen gedragen, aldus Pisas. Vanaf aanstaande donderdag 10 maart hoeven toeristen niet meer te testen om Curaçao binnen te komen. Ook passagiers van cruiseschepen of privéjachten hoeven zich niet meer te laten testen. Dat is vandaag tijdens een relato di dia bekendgemaakt. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed stelde dat het testen met name was bedoeld om het binnenbrengen van het virus af te remmen. Maar de Omicron-variant is intussen wijd verspreid. Daarom blijkt volgens Izzy Gerstenbloed dat testen niet meer nodig is. Als er een nieuwe variant komt, bestaat de kans toch dat het testen weer wordt ingevoerd. Binnenkort zal het definitieve voorstel van een wetsvoorstel worden ingediend dat bedoeld is om intimidatie op de werkvloer tegen te gaan. Dat stelde parlementariër Anna-Maria Pauletta vandaag tijdens een persconferentie. De Raad van Advies en de Sociaal-Economische Raad hebben al gekeken naar het wetsvoorstel. Opmerkingen van die instanties moeten nu worden verwerkt en dan kan het wetsvoorstel daadwerkelijk worden ingeleverd, aldus Pauletta. Het streven van het wetsvoorstel is om te zorgen dat de arbeidsmarkt veiliger wordt voor de mensen die daar werkzaam zijn. De arbeidsmarkt op Curaçao kan veiliger, dat stelde Karin Bosman, die vandaag tijdens een persconferentie van de PAR een onderzoek presenteerde naar veiligheid op de werkvloer. Daaruit komt naar voren dat 3 op de 4 werknemers op Curaçao te maken heeft met pesten, discriminatie, verbale agressie of fysiek geweld. Ook is er sprake van ongewenst gedrag op de werkvloer. Volgens haar is er veel aandacht voor het onderwerp, maar moet er nog veel gebeuren om te zorgen dat mensen zich veiliger voelen op de werkvloer. Er moet nog hard worden gewerkt om grensoverschrijdend gedrag tegen te gaan, aldus Bosman. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Bij een huiszoeking in de buurt van nabij Vetter is vanochtend een grote marihuanaplantage ontdekt. Er zijn 2 mensen aangehouden, 2 mannen en 1 vrouw. Het gaat niet alleen om een plantage, zo meldt de Extra vandaag, maar ook om een distributiecentrum. Er wordt verder onderzoek gedaan en Aqualectra heeft de elektriciteitsmeter in beslag genomen. Voor de 5e keer is de noodtoestand op Curaçao met 90 dagen verlengd. Dat bleek gisteren tijdens een vergadering van het Curaçaose parlement. Minister-president Gilma Pik-Pisas had om verlenging van de noodtoestand gevraagd, omdat dat volgens hem de enige manier is om Curaçao in deze huidige tijd zo goed mogelijk te leiden. De druk op manleider Steven Martina neemt toe. De Extra meldt vandaag dat Martina in 2021 heeft gezegd dat hij niet op de hoogte was van een contract voor de dochter van voormalig minister van Financiën Kenneth Gijsberta. De dochter van Gijsberta werkte meer dan 3 jaar voor haar vader tegen een hoog salaris. Nu blijkt dat Steven Martina dat contract getekend heeft. Hij heeft dus gelogen over het feit dat hij niet op de hoogte is van het contract. De spanning binnen de partij neemt toe, zo schrijft de Extra, en het is onzeker wat er gaat gebeuren met de positie van Martina. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.